place. I just wanna get this. Climax 2013. Zullen we er nog eentje doen? Shall we do another one? Jongens, voor ons is het echt 10 jaar geleden. 2003. We zitten nu in 2013. We staan nog steeds hier. En we zijn zeker niet van plan om te stoppen. Climax, Q-Dance. Deze is voor jullie! Kan ik even al die handen zien hier zo? Put your hands up in the sky, yo! En weet van voor en achter, van links en naar rechts. Jullie weten hoe het werkt. Put your hands up! Ja toch! Climax. Deep back in the motherfucker!
dead.